De Vlieger, Yvonne Jachtenberg. Het was een mooie dag op de camping. Arno zat voor de tent. Hij keek naar de vogels in de lucht. De vogels vlogen in de vorm van de letter V. De V van vader, dacht Arno. De V van zijn vader, die hier nu niet was. Arno trok een beetje aan het lange touw van zijn vlieger. Eerst zacht, toen iets harder. Maar de vlieger bleef gewoon liggen, op de grond. Hij doet het niet, zei Arno. Je vader komt deze avond, zei zijn moeder. Ga maar vast oefenen. Arno liep de camping over. Hij trok zijn vlieger achter zich aan. Een mevrouw met een boodschappentas liep voorbij. Zo gaat je vlieger stuk, zei de mevrouw tegen Arno. Arno liep langs de familie van de camping. De campingfamilie zat aan tafel. Ze vonden dat Arno een mooie vlieger had. Maar ik kan niet vliegeren, zei Arno. Mijn vader wel, maar die is er nu niet. Kom eens hier met die vlieger, zei de man van de camping. Ik zal jou wel eens laten zien hoe dat gaat. De campingman begon te rennen. Arno's vlieger ging de lucht in. Dat was een mooi gezicht. De man wilde de vlieger teruggeven. Maar Arno wilde dat de campingman de vlieger bleef vasthouden. De campingman gaf de vlieger aan zijn vrouw. Maar de vlieger viel op zijn kop in het gras. Er moet een staart aan, zei de vrouw. De vlieger moest opnieuw de lucht in. Je moet wegrennen, zei het meisje tegen Arno. Anders gaat hij de lucht niet in. Doe jij maar, zei Arno. Het meisje moest heel hard rennen. De vlieger ging de lucht weer in. Je moet blijven staan, zei een jongen, en dan het touw laten vieren. Daar had het meisje nog nooit van gehoord. En Arno ook niet. Laat mij maar even, zei de jongen. De vlieger hing heel hoog in de lucht. Iedereen was blij. Arno wilde dat zijn vader het kon zien. Toen liet de jongen de vlieger per ongeluk los. De vlieger vloog weg. Dat was niet zo leuk. De vlieger vloog langs de dijk weg van de camping. Een paar vogels vlogen met de vlieger mee. Maar de vlieger was niet weg. Een man droeg hem in zijn hand. Hé, daar loopt een man met onze vlieger, zei de vader van de camping. Maar die man was niet zomaar een man. Het was Arno's vader. Het was een supermooie dag op de camping.